ZVL. Omroep ZVL. Kijk je naar binnen in de loods waar Chroomfit gevestigd is, denk je waarschijnlijk dat het gewoon een sportschool is. Maar wat blijkt? Er wordt volop getraind voor een nieuw opkomend fenomeen: Hyrox. Oprichter van Chroomfit, Romy de Bruyne, legt uit wat het is. Hyrox is eigenlijk de fitnessrace, ontzettend in opkomst, waar mensen 8 keer een kilometer hardlopen, met daartussen steeds 8 keer een fitnessoefening. Maar wat maakt het dat het nou opeens zo populair is? Als je normaal gezien bijvoorbeeld aan groepslessen of zo doet, er is nooit een meetbaar punt om te kijken van ja, hoe ver sta ik nou eigenlijk, word ik beter, maak ik progressie. En ik denk dat daar mensen heel erg naar op zoek zijn van het meten, een beetje het hybrid trainen. Dus het is niet alleen maar hardlopen, het is ook niet alleen maar krachttraining, maar het is eigenlijk een mooie combi van uithoudingsvermogen, kracht, gebundeld. 8 oefeningen worden er dus door de deelnemers gedaan. En die oefeningen bestaan uit? Dat is de ski, dus de ski-erg. Daar moet je 1000 meter op voltooien. Slee duwen, slee trekken. Je hebt de burpees, roeien, farmer carry. Dus dat betekent dat je met 2 gewichten loopt. Walking lunge en wallballs. En of dat zwaar is? Nou, weet je wel. Nou, ik vind het superleuk. Het is een uitdaging en het is de combinatie met het hardlopen. En het is zwaar, maar het bewijst dat je het op elke leeftijd kan doen. Nou, sowieso fysiek met je lichaam bezig zijn. En na het voetballen vroeger zocht ik een nieuwe uitdaging en dat is Hyrox geworden. Dus dat is superleuk om te doen. Dus. Ja, wat is nou het leuke eraan dan? Helemaal naar de tering gaan. Dat is het leuke eraan. Dus. Op dit moment is Chroomfit de enige die trainingen in de Hyrox aanbiedt in Zeeuws-Vlaanderen. Maar met de enorme groei in populariteit is de komst van concurrentie natuurlijk wel een zeer realistische verwachting. Toch is Romy daar niet heel bang voor. Ja, misschien wel, maar aan de andere kant denk ik, ja, je ligt dan eigenlijk al 2,5 jaar aan coaching en ervaring verder. We hebben zelf al meer dan 10 races gedaan en iedere race leer je wel heel veel. En ik denk dat we dat ook supergoed kunnen gebruiken in onze trainingen. In het weekend van 1 maart was er zo'n groot Hyrox-evenement in Rotterdam. 14.000 mensen deden mee en ook uit Zeeuws-Vlaanderen was er een groep van 40 personen. Romy deed mee en kijkt zeer tevreden terug op haar race. Ja, supergoed. Ja, ik deed samen mee met een andere vrouw in een pro-dubbel, dus dan op de mannengewichten. En hebben we een 2e plek behaald in onze leeftijdscategorie. Daarmee hebben we ons zelfs ook geplaatst voor het WK Hyrox. Maar dat is dit jaar in Chicago. Dus wie weet dat er nog sponsors zijn, hou ik me aanbevolen. En wanneer is dat de volgende op de planning? Over 4 weken. De eerste race in België, dus die gaat in Mechelen zijn. ZVL. Omroep ZVL.